Joert ben ik achter een aantal dingen aan. Ding dat je leven net bij stilstaan, maar wat wel belangrijk is om soms te dwalen. In het begin ben ik nog enthousiast. U ziet, die verhuis is naar Zuid-Afrika, is wel eens een werk van Friesland en Vregen. Ah Willem, jongen, hoe is het? Ga je hem nou wat mooi waar? Vertel eens even, jongen. Hoe luidt de wettenpoort in je snitsenbier? Vanzelfs weer het gouden hoer van Siert om mij voor mijn stik te brengen. Maar ik wie in de buurt en ik dacht, ik maak voor de grap maar een fotootje. Just hier, daar wie er al. En, wil je nog meer weten? Nou, dan zal ik je wat meer vertellen. De Wettenpoort, oftewel de Heeg-en-der-Pier, boven de Heegpier, dat is bouwd in 16 trekje in de 80-jarige oorlog met Spanje. Best interessant toch? Ik bedoel, hoe Oreland invloed had op die eigen land. Ah, Willem, dat ken ik. Ik sta hier op kasteel De Goede Hoop. Dit kasteel is maken door Nederlanders. Het is section 52, net lang na de 80-jarige oorlog. Het gaat goed met Nederland. Jan van Riebeek, land hier, met 3 schepen. De Dromedaris, de Rieger en de Goede Hoop. En hij heeft één opdracht. Bouw hier, onder de Tafelberg, waar dat stuit nog net volle is, een fort. Het resultaat is Fort de Goede Hoop, wat ze nu daar Kasteel de Goede Hoop nemen. Een oorresultaat is de stad Kaapstad en het loon op den duur Zuid-Afrika. En die man doet hier wat doet. Een musketier van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Sajim hier Shore is het fort bouwt met verschillende bolwerken. En dat noemen ze een sterfort. En dat in de tijdens de 80-jarige oorlog al uitvoeren dat een hele goede manier is om iets te verdedigen. Zie maar eens naar de kaart, naar Dokkum of naar Ljouwert. Die gaan echt dit soort bolwerken. De Nederlandse invloed is nooit helemaal ophouden. Want de taal Afrikaans is een verbastering op, ja wat is, het Nederlands. Ik kan een beetje Afrikaans praten, want ik woon nu bijna lang in die Kaap. Ik is van Friesland. Ik moet het altijd uitleggen waar ik vandaan is. En zo doen we dit in die Afrikaanse taal. Soks zeggen net altijd hetzelfde. Want wij hadden Spaanse taal heel wel het doen aan. Ik raak geïnspireerd door zijn verhaal en ik ga informatie opzocht hoe de Spaanse invloeden in de 80-jarige oorlog. En dat bracht me in deze tjerken in boksen. Wow, dit is nevens mij werk omzocht. Op zontje januari 1568 in de Spaanse Inquisitie vierde een confrontatie tussen de Spanjaarden en de Friezen. De Spanjaarden kwamen al plunderend binnenval. Er waren een leger vormen onder Willem Lodewijk van Nassau, dat hier ingroeven het in boksen. Maar de Spanjaarden omsingelden ze en slachten zo'n 400 soldaten au. En deze skeletten binnen ik-slachtoffers. Dit is nevens onderzoekers een kogelgat. Dit gat moet van heel dichtbij makken wezen. Het liep dus om een executie te kiezen. Dat is toch wel heel gruwelijk. Het wie net zo dat je heel lang neer weer door de Nederlanders hier kwamen. Er wennen hier volk en dat heette de kooi. En de kooi, ja, een heel soort vochten met de Nederlanders om huntje in te houden. Daar is een heel soort bloedvier in West. Het gevolg van de Nederlanders om hier in de macht te houden. Slavernij. Dan ben je een heel soort donkere dingen gebeurd. Een verdrietelijke video. Een video waarvan dat nooit in gist. Zoals just, Usloon had een grauwelig verhaal. Die verteld worden matten. Voest het nou een interessante video? Laat het dan weten in de comments. Like en abonneer.